Welkom, Weegschaal mensen. Het is de maand van Augustus. Augustus gedraagt de energie van de 3-frequentie. Dus mensen die is steenbok, water, de steenbok, kreeft, Weegschaal en ram. This month is a good month, maar jullie Weegschaal mensen. This month is a good month, maar het is een situatie waar de frequentie en de energie van de maand is zwaar. Oké? In de eerste 2 weken is Leo. Dat frequentie van Leo is 5, 6, 7. Dus is een hoge frequentie, omdat jullie zijn gemiddeld in de frequentie van 2, 3 en 4. Nou, de laatste 2 weken is zwaar voor jullie Weegschaal, oké? En de reden is omdat je flipt nou van vuur in de aarde energie. Nou, Leos is vuur, Leos gaat snel. Dan ga je rust nemen in de 2 laatste weken. Maag energy is 9, de frequentie of 9. Dat is een maag. Maag carry de frequentie van 8, 9 en 10. En daar ga je in dat frequentie. Dus heel veel problematische situatie komt op. En mensen nou krijgen heel veel situatie wat is niet boven water. Dus jullie Weegschaal connect met mensen, situatie, emotional situatie, op de workfloor, emotional situatie, thuis. Heel veel van jullie dat is getrouwd met een ram. Je komt achter deze ram, hebben diefstal gecreëerd of deze ram heeft een verkering. Iemand anders, oké? Haat, communicatie komt naar jullie Weegschaal, omdat daar is heel veel hunger van een waterman persoon towards jullie Weegschaal. Dus Weegschaal mensen, er is heel veel haat, oké? Communicatie van een waterman laat je dat zien. Dus hier zien wij de energie van de liefde. En het is zoiets als zelfliefde. Je moet liefde aan jezelf geven. Dat is verbroken bij jullie Weegschaal. En zonder liefde aan jezelf te geven, ga je niet recognize hoe iemand neemt en manipuleert de liefde wat je geeft aan ze. Oké? Dus het is, je geeft jezelf geen liefde, je geeft alle liefde aan iemand, maar dat person manipuleert een situatie. En het heeft mee te maken dat sommige van jullie komen achter en recognize, ik moet meer van mezelf gaan houden. Ik moet meer van mezelf gaan houden, oké? Dus meer van jezelf kan houden, omdat is zoiets als een ram manipuleert je. En een ram, weet je, Weegschaal en ram. Een ram is your perfect couple. En het is een situatie dat een ram genezen is diep. Neem is like een ram geeft je vals liefde. En je gaat nou achterkomen omdat een ram heeft some sort of a affair. Also kijk in de tweede huis. De tweede huis is dat de verdriet over geld met sommige van jullie mannen en je vrouw is nou over. Sommige van jullie mannen en je vrouw hadden heel veel verdriet en problematische situatie over heel veel geld. De geheim van een Leo-vrouw is nou boven water komen. De geheim van jullie Weegschaal-vrouw is ook boven water gekomen over heel veel geld. Nou, dit is de tweede huis van geld. Dus jullie vrouw gaat verdriet over een problematische situatie surrounding heel veel geld. En heel veel verdriet komt op. Dan wil we kijken moeilijkheden voor een boodschappen en een tweeling. Mensen gaan nou recognize dat
een boodschatter en een tweeling creëren heel veel problemen. En daar is moeilijkheid wat een tweeling nou dragen. En is vanwege een situatie waar jullie weeskal samen met de tweeling hebben ze in gebracht. Een weeskal op de workfloor draagt heel veel op ze. En mensen gaan nou recognize dat deze tweeling neem op heel veel, omdat deze tweeling is niet goed bezig, oké? Deze tweeling is een cat, oké? Deze tweeling is echt niet goed bezig. Deze tweeling carryt de frequentie van valsheid en is tweegezichtig, oké? Dus wees voorzichtig. Dan we see a cycle. A cycle is over. Some sort of a problematic situation that jullie weeskal en een crave hebben gecreëerd is now over. Dus het kan dat jullie weeskal dat is getrouwd met een crave of als je bent getrouwd met een crave of een ram, steenbok of zo. Deze relatie, deze connectie is over. Mensen gaan nou recognize dat sommige van jullie weeskal dat zegt a crave of een steenbok is je familielid. Mensen recognize het is niet waar. Mensen gaan recognize dat jullie weeskal aan een crave geholpen om soms a crave in a corporation institution geholpen om some sort of documentatie informatie te krijgen over een huis en die recognize dat jullie weeskal hebben het gedaan. En een visman is nou blij. Een visman nou recognize wat een Leo heeft gedaan. Een visman heeft een Leo gepakt. En het is een situatie. Als jullie tweeling vrouw en een Leo is je broer of some sort of a family lid of whatever. Een visperson gaat nou snappen waarom een chaotic situatie is nou in je leven is door jullie probeer een visman data-informatie aan een Leo te geven of some sort of connectie zodra een Leo kunnen access een visman data-informatie en mensen gaan nou recognize dat jullie weeskal is degene that have some sort of a network of it waar je geeft een Leo person some sort of access naar een visman data en informatie. En ik zie dat deze vis gaat weglopen van jullie weeskal. Dus als jullie weeskal is getrouwd, deze vis gaat recognize hoe jaloers je bent en wat je heeft gedaan. En deze vis gaat weglopen van de relatie of de huwelijk of whatever je bent in. Omdat deze person, als je woont met een visperson, die gaat weglopen omdat deze vis recognize dat jullie weeskal was zo jaloers en gaf informatie van een vis aan een Leo. En doordat deze Leo is gepakt en mensen recognize hoe en wat is gebeurd. In je huis weeskal, there is verdrietig. Jullie weeskal is nou verdrietig over wat je hebt gedaan tegen een kind. Jullie weeskal nou recognize dat een kind is zoals jullie weeskal je kinderen geef je liefde, maar je hebt geen liefde terug te geven aan je kinderen, omdat je recognize dat je zit in een situatie waar je hebt zoveel verdriet dat je ziet niet wat gebeurt, oké? Vanwege dat er is zoveel verdriet dat jullie weeskal vrouw hebben over een kind. Mensen nou recognize wat een Leo en een crave heeft gedaan. Een Leo is gepakt met de reisdocumentatie en informatie of een Scorpion. Dus mensen nou recognize dat een crave heeft iets mee te maken waar een crave gaf aan Leo reisdocumentatie en informatie van een Scorpion en mensen recognize dat een Leo en een crave manipuleert een situatie en gebruikt een Scorpion om some sort of a rijbewijs data en informatie te krijgen en mensen recognize dat deze mensen
was there on a like. This, who is this connected? Is that heel fell van jullie weegschaal have a brew of some sort of family lid dat is a Leo en deze persoon maskereert een situatie. En deze persoon wordt gepakt omdat deze persoon there's a situation, it's also a licenses of a rijbewijs. Mensen recognize that a Leo, a rider, of have a vergunning of een rijbewijs onder de naam van een Scorpion. En deze Leo wordt gepakt omdat deze Leo en een tweeling is in heleboel problemen. En mensen gaan nou recognize dat deze Leo en deze tweeling verbruikt de rijbewijs of de informatie van een Scorpion. De eind voor een maagman, een buitenlanders maagman. Mensen recognize dat deze buitenlanders maagman samen met een boodschatter have creëerd een chaos en een fraud. En het eind voor deze maagman is een buitenlanders maagman. En een visperson is zo blij dat mensen op deze persoon gepakt. Omdat mensen recognize wat is gebeurd. In the house van some sort of a situatie, geen succes voor jullie weegschaal. Jullie weegschaal mensen proberen some sort of a chaos to create voor een Stenbock en zijn partner. En het is niet gelukt. Mensen recognize dat jullie weegschaal was daarachter. A chaotic situatie, omdat mensen krijgen inzicht en recognize some sort of a contractual overeenkomst dat ik kreeg, dat ik een Stenbock have. It's so you begin a manipulatie van een situatie en een cycle is over. Mensen gaan nou recognize dat jullie weegschaal kunnen helpen a crave documentatie en informatie van een Stenbock te geven. En de crave is kapot. Ik zie informatie komt van een waterman. Jullie weegschaal is in heel veel problemen omdat is zoiets is die recognize door communicatie, e-mail, dat jullie weegschaal sprak de waarheid niet. En waterman mensen, dat is overheid institution, gaat jullie weegschaal echt pakken omdat die recognize dat e-mail, data dat was gestuurd komt van jouw computer en een waterman of mensen in authority en een group of mensen gaat recognize dat jullie weegschaal was degene dat stuurde a contract of some sort of a documentation on a maagman. And this maagman is connected to a ram that is very deceptive. And die recognize that the data en informatie was van jullie weegschaal computer. Dus it is some sort of a chaos waar mensen nou recognize dat een internet of iemand computer, iemand network thuis was intercept en een maagman was on the network thuis vanwege door jullie weegschaal have iets mee te maken waar je geeft en je stuurt some sort of a contractual agreement waar de mensen intercept de documentatie en recognize nee, dat is niet degene. Okay, dus a contract or some sort of a data en informatie van een Stenbock en zijn partner was gedeeld via de channel van e-mail, documentatie, data dat was gestuurd en mensen recognize de computer en die komt terug en recognize dat het komt van jullie weegschaal computer. Dus mensen in authority is zeer boos met weegschaal. Jullie weegschaal dat hadden data en informatie aan een maakman gestuurd. En deze maakman stuurt aan een tweeling. Die recognize dat die data is van via your computer. Okay? Dus heb je het gedaan en het is een situatie als jullie weegschaal is and work in some sort of override instelling.
bolsheid van de manager, omdat die kijkt data en informatie en recognize dat jullie weeskal man hebben documentatie en informatie dat de Steenbok, dus een Steenbok family, data en informatie dat een crave hebben, was door je computer weeskal man aan een crave doorgestuurd. Dus mensen recognize dat een Steenbok person was zeer upset en gruntly over een situatie dat had gebeurd. En na onderzoek mensen recognize dat van je computer, van je e-mail, van je computer, jullie weeskalman had documentatie informatie dat is voor een Steenbok en zijn partner aan een crave gestuurd. Dames en heren, ik weet het niet. De laatste tijd en misschien de tijd dat ik ben weg geweest in de Verenigde Staten om een onderzoek te doen, dat leverde mij op zoveel informatie. Het was as if ik was dood to the world. Ik dacht dat alles gaat puntje per puntje hoe het moet. Dames en heren, je wil het niet weten. En ik zie dus meer en meer in Nederlands, de dingen dat komen op, hoe mensen ze macht gebruiken in een huge organisatie om data en informatie van andere mensen te access. Dat is niet van toepassing, oké? En dit is een situatie waar data en informatie, als Steenbok person, stuur data en informatie naar een overheid institution. 2. Eerst naar overheid.nl en dan naar de BB. En die vraag graag, daar is een probleem. Dit is de informatie, kan je even aanpassen. Ik ben hoeveel jaar geleden bij dingen. Ik zeg, de informatie was gestuurd hier. Kan je de informatie aanpassen? Ik zeg, je kan even zo. En iemand in dat institution, omdat het is zo raar wat is gebeurd. En nu ze komen achter, omdat het is zo'n verschrikkelijke situatie, dames en heren. En ik zeg tegen jullie, respect naar ambtenaars. Maar ik vind dat ambtenaars moet ook respect hebben aan andere mensen. Omdat daar was een situatie wat ik zat om te bekijken en te oplossen. En ik denk, coulant, vanwege dat deze persoon heeft dadelijk gezegd iets. En ik denk, nee, hallo, ik woon in mijn huis, ik betaal mijn hypotheek, weet je. En toen recognize ik dat de data, weet je, dus mensen respect komt van allebei kanten. En weet je, de boosheid is omdat diegene leven is in de gevaar, omdat degene hebben informatie uitgevonden van een corrupte criminal, whiteboard criminal man. En deze persoon probeert de overheid instelling om, let me hierop, iets klopt niet, bla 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 bla. En deze whiteboard criminal buitenlandse man zit data en informatie en krijgt jullie en gebruikt jullie weeskalmensen om data en informatie van een Steenbok family aan een crave te geven. En nou mensen in authority en je manager recognize dat hoe de crave of de copy van een document en een contract van een Steenbok family is door jullie weeskal computer. Het was genomen van jullie weeskal computer. Heb jij het gestuurd of iemand heb het genomen? Mensen gaan dat zien. En als je werkt in een overheid instelling, mensen komen achter dat jullie weeskal hebben het gedaan. Het is, dames en heren, als je gaat voor een overheid instelling, omdat je doet als zo, je doet goed om te beschermen, als je wil het niet doen,
Ga niet van overheid instellen werken. Want weet je, de situatie is waterman person gaat recognize Jezus. Jullie weegschaal de data en informatie van mijn computer. Ik stuur de informatie naar jou en jij hebt het aan een crave gestuurd. En mensen gaan nou recognize. Want de waterman person gaat recognize. Oh, jij hebt de stemboot data en informatie van mij opgevraagd. En je hebt het doorgestuurd aan een crave person. En mensen gaan nou recognize hoe informatie van een nog family en on de family kunnen hebben, met de family house, de family informatie, de family data. En ik zie een waterman is zo boos, omdat de waterman zegt, luister nou, je vraagt me voor de informatie. De dame heeft informatie gestuurd van haar zaak, van haar dingen. En mensen gaan nou recognize dat jullie weegschaal is degene dat heeft het gegeven aan een crave. Dus een groot onderzoek, omdat het is een ziek situatie dat is gebeurd, is een pijnbach. Ik denk dat jullie weegschaal is te ver gegaan, omdat met het gesprek dat mensen beginnen om te lezen de e-mail tussen u en iemand anders, dat het gesprek dat je hebt met deze persoon was te ver gegaan. Het was een gesprek dat was je probeert de macht over iemand te spelen en deze persoon is zoiets als nee. Omdat ik weet wat is de wet. Ik weet wat is de grondwet. Ik weet wat is de wet van deze situatie. En ik heb data en informatie gestuurd aan jou. En jij kent het gestuurd aan andere mensen. Dat het is in de verkeerde aangevallen. En ik zie dat this Aquarian person gaat nou recognize. Jezus, ja, de weegschaal heeft mij gevraagd voor de data en informatie. Ik was niet degene. Dus je laat een waterman in problemen komen door jouw fout dat jij zit te beschermd weegschaal. En dit is voor weegschaal dat werkt in een overheid institution en dat soort of thing. Omdat die gaat nou achter kijken en recognize. Ja, de waterman person is degene dat had de data ontvangen. En die gaat recognize met e-mail en communicatie dat jullie weegschaal vraagt voor de data. En plaats een vrouw en haar kind in echte moeilijkheid. Omdat die vrouw zit met de waterman mensen om te zeggen, luister nou. Dit is de situatie waarom bla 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 bla. Bla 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 bla. Ik was daarin om dat te doen. En nou is mijn kind in problemen gekomen. En die waterman mensen hadden begrip om wat was aan de hand. All of a sudden, deze criminal ram mensen dat have illegal luister apparaat bij iemand anders hoorde gesprekken en schakelen jullie weegschaal in en hadden geen ideeën. Want je ziet weegschaal, de situatie is door jaloezie. En heel veel mensen met de onderzoek dat ik heb gedaan, heel veel mensen die gaan niet naar de kern van de waarheid. Ik ben iemand, jij belt mij op en je gaat iets aan mij vertellen. Ik ga het van de kern van de waarheid. Ik neem niet alles van mensen. Ik ga het voor mezelf uitzoeken. En ik denk dat heel veel mensen moeten leren om dingen zelf te uitzoeken. Gaan vragen in plaats van kan je dit en dat. En je weet niet de kern van de waarheid achter wat. En hier is een situatie waar jullie weegschaal, een vrouw en haar kind leven in problemen gebracht. Waar deze vrouw kunnen ze leven verloren. Omdat deze vrouw recognized dat iets klopt niet. Ging het zelf uitzoeken. Omdat ze hebben verschillende bel getrekt. Niemand. En de enige persoon is een waterman persoon dat recognized. Omdat de waterman persoon en vraag en stel vraag. En de data en de antwoord en de informatie. Je geeft het aan iemand anders. Waarom werk je voor een overheidsinstelling dan? Oké, en dat zeg ik tegen heel veel mensen. Als je hebt criminal
Altijd of je denkt dat je wordt niet goed betaald, ga niet voor een overheidsinstitution gaan werken voor. Omdat als jij wil je criminal, you create chaos, oké? Een overheidinstelling is ingesteld en je neemt de oath om mensen gegevens en informatie te beschermen. En deze persoon leven is in gevaar. Je zet deze persoon leven in gevaar. En de persoon gewoon zegt, ja, ik vertrouw je niet meer. Ik wil niet dat je access mijn informatie, omdat documentatie, informatie dat ik heb aan jou gestuurd, tweeling, kreef, weegschaal, in een andere plaats, heb de data en informatie, hoe kan dat nou? En nou, wat een persoon gaat even terug gaan kijken en recognize, Jezus, ik heb die vrouw data en informatie gestuurd aan jullie weegschaal. En die gaat nou recognize hoe en waarom jij hebt out of a pool van 20.000 mensen deze enige vrouw informatie uitgehaald. En wat je hebt gedaan, omdat je was op zoek, want jullie creëren such a chaos, zodra de vrouw moet toch gaan zeggen, luister, nou dit klopt niet. En de dingen is, ik denk de vrouw vindt hoe masculier de conversatie aan de telefoon was, dat de vrouw zegt, nee, ik wil niet met je bellen. Ik wil alles wat en weet, omdat die vrouw recognize en zie dat je komt niet van een goede, het was zoiets als je gaat maskeren om te bam. En de vrouw denkt, luister nou, ik heb alle original. Dus alles wat je krijgt is copy. En is zoiets als, de vrouw recognize, nee, ik weet mijn leeftijd, ik weet wie ik ben. En ik heb original, dus iedereen kan komen met een copy. Oké? En die kan de original niet pakken. Dus de vrouw was zoiets als, nee. Ik vind dit verschrikkelijk wat is gebeurd. Dit is iets dat moet nooit uitgebeurd in geen corporation institution. En mensen gaan nou recognize dat jullie weegschaal hebben echt de documentatie aan de kreef doorgegeven. Omdat het komt niet van de waterman computer. De waterman, je vraagt de waterman op, omdat de vrouw zegt, ik vertrouw je niet. En je coworker, 3 andere mensen heeft gevraagd. Je coworker heeft gevraagd 3 keer. En mensen gaan nou recognize dat jullie weegschaal is degene dat hebben de data en informatie aan de kreef gestuurd. En het is een situatie dat je hebben een vrouw en haar kind leven in de bedrag gezet. Doordat jullie gaat niet dingen dringende uitzoeken. Omdat de vrouw zit om te zeggen, luister, bla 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 bla. Ik heb gevraagd om een controle te doen, omdat iemand anders access mijn data en informatie. En het is een situatie waar ik denk dat dit is een situatie dat heeft mee te maken met cultural barrier. Omdat ik weet het, en gebeurt een Nederlands persoon zal zeggen, oké mevrouw, we gaan even bekijken. En dat is de verschil dat ik zelf heb meegemaakt. Als ik heb iemand aan de telefoon, weet ik donders goed wie en wat. En wat ik merk is dat Nederlands mensen wil wel het opschrijven en gaat even het uitzoeken. En deze persoon is from a total under achtergrond van de naam dat het is gestuurd en recognize dat deze persoon komt van een masculine maatschappij, dat deze persoon gebruikt zijn masculiniteit om met service te verdienen, maar zo kan je niet, omdat je moet aanpassen aan de Nederlandse cultuur. In Nederlands, vrouw en man is 50-50. En deze persoon, de cultural background dat deze persoon komt van, is een masculine cultural achtergrond. Dat moet geleerd opnieuw, hoe gaat ze om met mensen, met Nederlandse, omdat je moet realiseren, en je ziet het altijd, wanneer je ziet Antillianers
Arubans en zo, die hebben de Nederlandse cultuur. Oké, en die samen met Nederlandse gaat de dingen uitzoeken. Je bel op en je kan het even gaan testen, dames en heren, omdat ik woon hier lang genoeg. En je belt op een corporation en bla bla bla. En een Antillian, je kan het hier on the stamp. Of een Aruban of van de Dutch Antillen. Die mensen gaan samen met Nederlandsheid op. Maar deze culture, omdat de cultural achtergrond van deze man. Ik denk dat jullie maskeleen de situatie. En jullie moeten recognize dat Nederlands is een culture van 55. Vrouwen en man is 55, oké? Het is niet een 15% of 85 en 15%. Nee. Weet je, dat is een imbalance. In enige maatschappij, dat man en vrouw is 1585, is geen een normale maatschappij. Omdat geen persoon moet macht over een andere. Okay, dus this is a problematic situatie waar mensen gaan nou recognize dat Ram en Maakman gebruiken jullie weegschaal om de criminal activity te doen in een corporation institution en niet om te weten dat deze Stenbock-vrouw en haar kind is gemist. En wie staat daarachter is deze buitenlandse Maakman. Dat hebben zoveel jaloers in hem, dat hij wil alles voor zichzelf, dat maskeert deze situatie. Dus dames en heren, en ik zeg altijd, iedereen, we wonen in een multicultureel samenleving. En dat betekent, en ik zeg altijd, ik kies voor geen kant. Oké? Omdat we moeten leren met mensen om te gaan. Maakt niet uit wat voor kleur een mensen is. Bepaalt niet hoe je behandelt iemand. We zijn van hetzelfde afkomst in de sens van we zijn van de human race. Oké? Dus de kleur van een mens en de achtergrond en waar een mens is geboren, heeft niks mee te maken met wie datgene is. En hier is wanneer een waterman person wordt zo pisselijk boos, omdat deze waterman person correct de fout voor documentatie en informatie wordt gedeeld. En nou dus gaat nou recognize, oh my god, ja, ik heb het gedeeld, omdat deze collega uit mij opgevraagd en mensen gaan nou recognize dat jullie weegschaal was gestuurd door een ram en een maagman in een ander land en some sort of a corrupte whiteboard criminal dat jullie get contact met. Dus het is een chaos voor sommige van jullie weegschaal. Voor de rest van jullie weegschaal, het is een situatie dat al heel veel van jullie weegschaal, vrouw en weegschaal, mensen wordt gepakt vanwege de liefde van geld. En het is in de tweede huis waar heel veel van jullie geheim is boven water gekomen omdat jullie een woord betaald onderneath de tafel om iets te doen en dat creëert chaos en dat is de reden. Dus de energie van road and perfection is hier. Grief is hier voor heel veel van jullie weegschaal omdat door de liefde van geld je maskeert een situatie door data en informatie naar een crave en on the family informatie. Have need is so it says, degene zit om te zeggen, luister nou, kan je alsjeblieft iets uitzoeken, omdat dit situatie klopt niet. En wat je doet, is omdat je komt van een maatschappij, waar is een 15% respect oversteken een vrouw, dat je maskeert dat dingen. Dus hier, grief, verdriet. En dit verdriet, weegschaal, je hebt het al jezelf gecreëerd. Omdat, weet je, je kan niet rustig zitten, niks doen en dan all of a sudden je hebt grief en verdriet. Het is omdat je creëert, en het is gecreëerd door de liefde van geld. Oké? Dus verdriet
heel veel verdriet voor jullie weegschaal. Omdat jullie weegschaal nou recognize dat je hebt de foute beslissing gemaakt dat nu affect de leven van een kind en zijn moeder. En dit is omdat, weet je, chaos, jealousy, mensen dan recognize hoe devious en jealous een buitenlandse maakman is en hoe ver deze persoon is gegaan. En dat was hulp vanuit Nederlands om deze man zoveel te bereiken. Dus een groot diefstal. En die nou recognize dat een groot diefstal was creëerd bij een Leo en een buitenlandse maagman. Een groot diefstal was creëerd bij een Leo en een buitenlandse maagman die recognize the connection aan een Leo en een buitenlandse maagman. Mensen gaan nou recognize that there was heel veel jaloezie over some sort of a contractual overeenkomst dat een Capricorn person have. And it is a situatie waar deze person is niet zo dat ze krijgen. Nee, deze person heeft keihard hiervoor gewerkt. As a family heeft deze family loon aan zich gegeven. Niemand heeft de recht om te beschermen of verandering te maken in de vrouw leven. Dat jij niet bepaalde situaties niet verstaan hebben van another plaats, another city of iets anders. Je kan niet mensen leven veranderen om mensen informatie en data aan andere mensen wanneer je zelf alleen kopie van een documentatie. Je kopie iemand documentatie en geeft het aan een andere family of een andere persoon. En laat die vrouw en haar family in problemen wanneer de vrouw zit om te zeggen, dames en heren, ring, het is niet goed. Verdriet, omdat jullie weegschaal recognize dat een tweeling heb je in heel veel problemen gegeven. En jullie weegschaal is nou boos en ik zie communicatie dat jullie weegschaal nou krijgen. Mensen gaan nou recognize, omdat mensen recognize dat jullie weegschaal doorstuur documentatie en informatie aan iemand dat was niet van toepassing. En ik zie heleboel verdriet omdat jullie weegschaal nou recognize dat de tweeling was niet goed bezig. En doordat jullie weegschaal komt in heel veel problemen, heel veel boosheid is hier en heel veel ruzie met waterman mensen. Mensen nou een cycle is over voor een Leoman en een tweeling. Mensen recognize wat een Leoman en een tweeling heeft gedaan. Mensen recognize en mensen zitten om onderzoek. Authorities zitten onderzoek te bekijken aan de getrouwde contractual overeenkomst of een Leoman en een tweeling. Oké, dus een Leoman en een tweeling. Uurlijk contract is nou bekijken door some overheidsinstantie, buitenlandse overheidsinstantie. Wie is deze persoon? Hoe is ze in een land in het buitenland terechtgekomen en waar? Hoe is ze in Nederland terechtgekomen? Dus jullie weegschaal, ja, je helpt deze mensen en had niet geweten dat deze mensen is connected met een criminal maakman van een ander land. En mensen in een authority gaat nou keihard op deze maakman en zijn partner en zijn familielid vanwege wat ze heeft gedaan. Deze man zit andere mensen, family data en informatie te gebruiken om zijn familie in Nederland terecht te komen. En die worden gewaarschuwd, maar niemand luistert totdat het is zover gekomen. Dus jullie weegschaal wil nou je excuses aangeboden aan een standbook person, maar deze standbook person is zo, het says, je hebt je hand laten zien. Het is een situatie waar ik heb gezegd dat iets klopt niet. En je gebruikt je macht om een situatie te manipuleren door je zet een vrouw en haar kind en haar familie in problemen. Waar deze man of vrouw heeft data en informatie van een standbook en zijn partner naar een andere persoon in het buitenland gestuurd. Dus
Dames en heren, wees voorzichtig waar je data, je informatie is teruggekomen. Heel veel van jullie komen problemen leg in je computer. Dat moet je gaan kijken. Dat soort van situatie. Namaste, tot de volgende keer.